Maastricht Marketing, oftewel de VVV, heeft de Vlaai gekozen als nieuw marketingconcept. Onder de noemer Maastricht Vlaai. 5 ambachtelijke bakkers uit de Limburgse hoofdstad doen eraan mee en geven de favoriete smakenprijs van de bekende Maastrichtenaren André Rieu, Tom Dumoulin, Cécile Narings, Fabrizio en Annemarie Pen. 5 smaken in 1 doos. Dat is het idee. Ja, nou identificeert zich heel Limburg met Vlaai. Hè? Bijvoorbeeld Weert ook, kan ik me zo wel herinneren. Maar nu pakt Maastricht de Vlaai extra bij de hand. Hoezo? Nou ja, Vlaai is natuurlijk inderdaad het product van Limburg, maar dus ook van Maastricht, hè, als hoofdstad van Limburg uiteraard. En dat hebben wij eigenlijk gebruikt om een stukje ook over deze streek te kunnen vertellen. Dus we hebben daar de 5 bekende Maastrichtenaren aan gekoppeld, de 5 bakkers. En aan de hand van die authentieke smaken vertellen we ook een stukje over het Bourgondische en authentieke karakter van Maastricht. Jullie hebben dan 5 bekende Maastrichtenaren gevraagd om mee te doen. Ja. Duurde dat nog lang om hun te overtuigen? Nee, dat is het mooie. Dus toen wij eenmaal het idee hadden van dit lijkt ons, dat vinden wij een mooi concept. Toen hebben we dus zowel de eerste 5 bakkers als ook deze bekende Maastrichtenaar. We hadden op zich een hele longlist. Maar deze 5 vonden wij echt heel mooi omdat het zo'n gevarieerde groep is. En ze zeiden allemaal direct ja. Dus we hebben ook niet verder hoeven te zoeken. En toen wisten we ook van dan klopt het verhaal ook. En ze vinden het alle 5 lekker? Dat weet ik zeker. Ja, jullie hebben als fan en als klant André Rieu. En is het inderdaad zo dat hij vooral deze vlaai koopt? Want als ik bij hem ben, hij heeft vele soorten vlaai. Waarschijnlijk allemaal van bij jullie. Ja, dat klopt. Ik dacht eerlijk gezegd eerst dat zijn abrikozenvlaai zijn favoriet was. Maar blijkbaar is het toch de Croce-le-Chaume. Zo moeten we hem ook echt noemen. Ik bedoel, het is echt de Croce-le-Chaume. En ik ben er ook heel trots op dat hij voor ons gekozen heeft. In ieder geval dat het een klant van ons is. De nadruk ligt hier nog op het ambachtelijke. Hè? Want helaas heb je steeds meer fabrieksbrood en fabrieksgebak. En zie je minder ambachtelijke zaken. Is er wel nog een markt voor? Ja, absoluut. Absoluut. Ik bedoel, de mensen willen steeds meer terug naar het oude. Hè? Ik bedoel, je ziet het zelfs in de kleding dat ze terug willen naar de oudere kleding van vroeger. En de producten en de broden en de vlaaien. De mensen houden van het authentieke. Dus gelukkig wel. En in mijn ogen wordt het steeds meer. Dus, de echte smaak? Ja, echte smaak. Puur natuurlijke grondstoffen en de juiste kwaliteit. Ja, je bent vooral bekend van de mode, hè? Van de modejournalistiek. En ik denk altijd in de mode, daar moeten ze heel erg op het eten letten en niet te veel eten. Correspondeert dat wel met vlaai? Gaat dat wel? Ja, maar vlaai is ontspanning. Hè? En ik vind dat je hoeft niet veel te eten, maar wat je eet, als dat maar goed is. En een stuk vlaai is hartstikke goed. Je gaat niet bij alles zitten te kijken van hoeveel calorieën en dit en dat. Niet bij alles, nee. Je bent niet... Nee. Dit is gewoon stom. Uit een stuk vlaai moet je er volle van genieten. Het liefst een flink stuk. Ja. En dan kun je de dag daarna moet je maar wat minder eten. Maar, ja, ik zag Cécile dan met een nogal behoorlijk stuk rijstvlaai. Ja. Is dat bij jullie gebruikelijk om die grote stukken te... Nou, iets kleiner. Ze mogen iets, maar niet veel hoor. Het scheelt maar 1/3 wat eraf gaat. En dan rest, je moet wel een fatsoenlijk stuk vlaai hebben. Niet een vlaai in 20 stukjes, maar zo 8 stukken voor een grote vlaai is een mooi goed stuk vlaai. En is dat wel, kan dat wel? Is dat wel goed voor de lijn? Ja, zo te zien toch wel. Hè? Ik ben 3e generatie van eet je geen vlaai dan? Ik eet bijna iedere dag vlaai. Alleen op maandag niet, want dan zijn we dicht. Oh, zo. Maar bijna iedere dag eet ik wel een stuk vlaai. Niet die grote, maar dan eet ik wat kleiner. Meer van die proefvlaaitjes. Ja. Je had het u straks al over dat samenwerken met andere collega's, dat is eigenlijk prima. Ja. Om zodoende het ambachtelijke te bewaren. Want is het inderdaad zo dat er niet meer zo heel veel ambachtelijke bakkers te vinden zijn? En dat er veel fabriekspul te koop is? Vind ik wel, ja. Het is op een gegeven moment een tijd geweest dat het de bakker steeds makkelijker werd gemaakt om dan met halffabrikaten te gaan werken, in gekochte pudding, in gekochte rijst, vlaaibodems. Daar proberen toch andere fabrieken op in te spelen. Maar ik denk juist door te blijven bij je product en bij je eigen traditionele manier van werken, daardoor kun je differentiëren in de markt. En daardoor blijf je wel nog bestaan als goede bakker. Ik denk dat daardoor wel een onderscheid wordt gemaakt en waarom dat er nog maar zo weinig ambachtelijke bakkerijen zijn.
Omdat het natuurlijk veel meer moeite kost. En ook om die recepten zo te houden zoals ze zijn begonnen. Zoals bij ons. Het is al de derde generatie, mijn opa, toen van mijn vader. En dat houden we gewoon ook in stand.